schoonmaakt, sminken. We hebben een dansworkshop. De hele reuzenmeteut, zodat we de hele middag fijn kunnen amuseren. Maar ja, dan is het nou toch maar haast tijd om het kinderoverles ook echt daadwerkelijk te openen. Ik heb hier een prachtige zangeres staan. Ilva, geef Ilva een applaus. Ilva uit Kronenberg. Met een stem van goud. Gewoon begeleiding van de jeugddienst, terwijl de verwacht worden gegeven. Doping! Wordt gedoopt.
Ja, de fotografen met het drang, hè? Die gooi je lopen aan de kant en je zit helemaal goed achter me aan. Er zit niks op die vlaggen. Er zit hier ook mee, maar aan de andere kant staan misschien. Stella, op de plaats rust. Ja. Op de plaats! Ja, die moeten nog komen en die zullen nog niemand lang. Sorry. Kan ik niet? Nee, dat is gewoon een goede. We zijn de basisschool De Kei uit Beek en wij brengen onze geld. Basisschool Kei Beek heeft een geld gebracht. Chatterie nummer 4. Dat is de Kingbeek uit die naar neven de trotse Isa lopen. Uw aandacht voor de Kingbeek uit Grevenbecht.
Kingbeek uit Grevenbeek. Chaterie nummer 5 vandaag. Ik ben nog niet gesolliciteerd. Nee, toen nog niet. Nee. En Ja, de reden dat je daar nu heen zit. ik denk het wel, joh. Nee, dit is zo schitterend inderdaad. Ja, daar zitten de mannen, hè. De 6 van Zerum zien het Zwijgen inderdaad. Ja, schitterend. Ik heb begrepen wie ze dan in terug zien gekomen. Ja, dan weten ze dat ze het OLS Nijmegen nemen eigenlijk dit te organiseren. En dan kreeg ze dit als cadeau bij te mogen. Dus eens kijken hoeveel mannen op het eind brengen. Ja, hoeveel vrijwilligers actief zijn in dit allemaal in nooit aan en bij dit is een cadeau. Het mooie is, dit was het begin, hè. Dit is inderdaad een hele mooie kleine aftrap, nog iets nog rutters en nog moeiers. Volgende week zondag, ja, dan is het heel gek hoe ze. Ja, dat hopen we wel in ieder geval. We hopen dat het dan misschien net iets minder werm is, maar we vonden het zien. En dat iedereen gewoon met een grote moed heeft, deze kant in kunt. Van de groene band zit ik gewoon nog een vies van te maken. Steekvraag, hoeveel ambtenaren werken er nu vandaag nog? Nou, ik weet niet wie veel van die mensen ambtenaar zien, dat heb ik geen idee. Een jutje. Nee, de meisten zien wel heel inderdaad de kieken wie kijkt. Maar mocht je een paspoort nodig hebben, dan kan het vandaag nog zo. Bedankt. Ja, precies. Dat was de burgemeester van deze Zoetegemeente Horst aan de Maas, hè? Ja, Horst aan de Maas. De Sint-Hubertusschool nummer 6. Commandant Arafat, meldschutterij Hubertus present. Onze schoolstijd op de kop, singels naar de top. Joveel willen winnen, we horen vandaag de uitgewinnen. Hey! De Hubertusschool uit Hechten. Dat zijn ook 2 shelters, maar een normaal kledij. Daarachter komt een spik uit Bezel.
strepen langs de koolhaven, langs de Nieuwbrug naar de Jelwoord inderdaad. Ummeke gaat met Norwezen. Sint-Jozef, de trotse winnaar van het goede OLS 2 jaar geleden dan. En Merkelbeek. Of ze zagen gestemd op het moment is. Dat kun je stellen. Links. Front. Rechts. Rechter. Staat. Commandant Stellenman, basisschool Sint-Jozef Merkelbeek present. Presenteert jou. 400 op het start. Middelschool. Schieten met de chatterie. Voor de Adeljobbie. Yeah! Met vierde rechts. Om. Ready? Yes, go! Sint-Jozef, Merkelbeek en George Sanders uitgericht worden, compleet ingestudeerd. Mooi, Jean-Louis Merkelbeek, Sint-Jozef en meteen al gevolgd door nummer 9. En dan moet ik even kijken, wat is het lijntje. De vlieger. Ons presenteren in zo'n sfeer, daarvoor doen we het keer op keer. Hup met de benen en knallen met de bus. We tonen hier onze misselijke trucs. Hey! Voor degenen die denken, wat zien die drie mooie dames zijn. Je zit te marketensters, hè? Ja, ik durf het toch te vragen, wat heb je in dat mandje? Wat nog? Wel boter en een beetje vlees? Of, Bij de grote schutterijen hebben ze daar dan een stukje, ja dat is te weinig, weet je wel. Bij de grote schutterijen hebben ze ook altijd zo'n klein flesje cognac of een oude Geneve. Dat hebben jullie niet, hè? Waar zit dat? Ah, je hebt een tonnetje bij je. Ja, dit is het echte, maar er zit er wat in. Ja. En waar is het glaasje dat ik kan proeven? Voor de volgende keer. Hoe was het onderweg? Goed. Ik druk. Te warm. En dan dadelijk lekker dat waterballet in. Goed zo. Fantastisch jongens. De vlieger uit Colil, ja ik durf het te vragen, want we moeten toch even wachten voordat er weer de boom komt. Laat die jongens je even smaken. Ja, oh hè. Laat die smaken. Commandant. Pap. Nog 1, 2, 3, 4. Dat was Jongershoed. Ollie.
schutterij basisschool Jan de Ruiver presenteert zich voor de jou. Schutterij, linksom! Schutterij, presenteer jou! Verholen bij het OLS, geer de naar binnen. Maar mij doen het zeker net zo goed als winnen. En schieten verder bulken staan eraf. Dan schreeuwen we heel het af! Schutterij, rechtsom! Voorwaarts mars! De Meander moet Ruiver. Was voor jaren. Ja, dan heb je één nou niks gezeten. Dus ja, nou goed, dat is wat gebeurd, maar dat moet je pret niet drukken, dat is zo te zeggen. Wat dat betreft, dadelijk is het jaar voorbij, wat jij als organisatie gehad hebt, en dan denk je, of niet? Ja, maar we hebben zo'n mooie jaar gehad, dat moet ik wel weer zeggen. Een geweldige werkgroep, een hele mooie vergadering gehad, een taakbriefing. Duurgommels, zet 3 baas voor de spiegel Rogel en de nieuwe verrucht als een jou. Presenteer, geweer! Beste jury en publiek! Wij zijn baas en school en schwiet. Hier zijn die voor Rogel weg, voor het ummeke en plezier. Wij! Ja, geweer, over! Rechtsom! Stokken op! Voorwaarts! Mars! Dus wie moet Rockel. Is natuurlijk de shuttery die zit met daar dus geholpen heeft. We kijken wat Lisa met haar shuttery ervan gaat maken. Ja. Commandant Lisa, meld, schutterij, steekmedewerkers, Wessen, present voor beoordeling. Ja. Zal de jury zeggen. We gaan van een lekker one. Om. Zet, af, gericht. Voor zoveel weer hoog aan. Schutterij, presenteert jou. Jou, jou, jou. Wij verzet met alles winnen wel. Piep, poef, paf. Wij schieten al die bolletjes af. 4.
Middag dus Wessen. Dat wordt dus de commandant van de hoeveniersploeg voor Rutte nummer 13. Uit de Boes dadelijk, de Werensprong uit Herkenbos. Voor de Werensprong uit Herkenbos. En dan heb ik alleen de commandant. Oh ja, en daar is de commandant. Dan kun je gaan aankomen. Ja. Goedemorgen. Goedemorgen. We hebben straks aan Kingeroeland 2019 mee te doen. Veer! We hebben keihard gewerkt door zo'n uit te staan. Veer! We hebben je alle balkens af. Veer! We hebben het een beetje in de hoes. Herkenbos! We laten dus toch niet vergeten, hè? Hier is het. Schutrij! Voorwaarts! Mars! De Werensprong. Uit Herkenbos. Zet er de triangel uit Lin, zo dadelijk naar de Boes. Dan is het dan voor mij het vaandel wil ik het dragen door jeden. Het zou ik niet door jeden, houd het maar vast. En de commandant van Paspartout is Lisa. Maud is de koningin. En dan zult je denken, heeft Maud Herring gehad met de koning? Nee hoor. Maud zit, ik ben koningin. En tegenop, Gerelin. Bravo man. Stop!
niks meer te zeggen hoor. Jou is het. Paspartout meldt zich voor de heer. 1, 2, 3. 1, 2, in de maat, anders wordt Gert Komans kwaad. Maar Gert Komans wordt niet kwaad, want wij lopen in de maat. Hey! Prima gedaan, Lisa. Schutterij, game 8. Dat wordt Paspartout uit. Tegelen. Voorwaarts, mars. En gezorgd voor een grote commandant die. Maar het liep allemaal gelukkig goed af. Je zult zich aan voor een poes. Mooie ganzen en wit. Afdeling. Halt en sta stil. Links. Op. Stop! Commandant Demi Rikke met basisschool de draaiende weekend present voor de jou. Geef jou. 1, 2. 1, 2, 3. De draaiende wiek moet posten zien. 5, 4, 6. Op een kerel is een meldt zich groep 6. Optocht, zitten, het feest in de tent gaat beginnen. Ja, wat midden is belangrijk dan winnen. Hey! Lizzie. Wat zus ze er mooi uit. Ja. Wie heeft dat gemaakt? We hebben gekund. Ik ben even gekund. Maar het zit allemaal zo mooi uit. Dan heb ze wel een beetje ingevlogen. Nee. En dan? En niks met gebeuren hoor. En Jeremy heeft zich inspraak gehad in het kleed. Dat weet ik ook niet. Is er niks te zeggen? Ja. Hetzelfde als bij ons onder toes. Ja, dat is hetzelfde bij ons thuis. Bij jou thuis. Ja. Jouw thuis is het anders dan bij haar thuis. Nou, luister dat? Ja. Moet maar opletten later. Hè. Ja. Geniet ervan jongens, geniet ervan. De draaiende weken uit Posterholt. Veertal ventiliers.
de kweer ook neer. En ik vraag me af hoe lang de commandant iets wacht naar voren. De bakvuur. Links om! Andere links. Hey, Luke. Breng goed! Houding staan! Wees van de chameleon! Niet te ver op de top! Voelt je het alles raken? Ik wil je iets maken! Ja. Rechts om! Schutterij! Voorwaarts! Mars! De chameleon. Grubbe vorst. Volgende chaterie. Und Bockel. Daarachter 21 und Sint Heibrechtslin Heliwell. De bossen. Dus we zijn er enig van, hè? Dat was Rensen. Helemaal uit Sint Huibrechtslin. Volgende circuit is de dadelijk, wil ik nog even gaan meer bij u onder de aandacht brengen. Dit is een teamsal uit Venlo. En de teamsal wordt geholpen vanuit de kindergroep ONS. Ulingshof is een expert. Natuurlijk moeten we ook de begeleiders allemaal niet vergeten, want zonder hun wordt dit voor deze kinderen allemaal niet mogelijk. Hij komt de commandant, deze team. Jelle, dit is commandant, ja? Goed zo, Jelle. Hallo. Doet ze mij alles af? De microfoon alleen. Links op. Ik zeg kom op. U links op. Rol het af. De voet. Schiet de super.
fantastisch gedaan, jong. Ja. Is wat chic, hè? Ja. Ja, mooi, hè? Ja. Goed zo. Dan moest je lopen gewoon, hè? Want je moet dadelijk gewoon drinken. Amarcheren, voor mars! De huwelijkshof en met dank aan de burgerleiders allemaal die dat mogelijk hebben gemaakt. Dat is niet vanuit die achter de terwijl ik dan nog eigenlijk nog weer in denk. Maar ja, dit is al helaas het leven hoor, maar wat een fantastische aanblik. En wat heel... Ach, daar is meneer Koolmans. Had ze de briefjes al gevonden? Nee, nog niet, maar gelukkig heb ik al een aantal groepen gezien. Dus heel mooi. Ja, ik heb er nog 7 ben ik er tegengelopen. Ik kon ze helaas niet hier, dus ik moest werken. Het is een goede dinsdag, heb pas op. Ja, precies, en dit wordt de laatste collegevergadering van het team met er nou zo. Ik heb al gezegd aan. Nee, maar het zou niet goed zijn geweest als ik dat niet meedoen. Oké, ja, tot dadelijk. Goed zo. De president van de Oorlevens Schuttersfederatie, Gert Koolmans, in vol ornaat. Dat is altijd niet zo mooi. Of het nu 30 graden is of 4 graden. Gert staat altijd in vol ornaat. En op die dus waar ze weer van zagen. De basisschool Oetseren, maar nu denk ik dat het de horizon is, de dobbelsteen en de krullenvaart. Natuurlijk geholpen door de winnaar van het vorig jaar Sint Sebastianus. Pleun, bloed als vaandrager, Jan als de commandant. De plaatselijke trots in uw binnen de basisschool Oetseren met het koningspaar Maaike en Riet. En geweldig dat zie je in dit jaar van het OLS, het koningspaar Magazine. De aandacht voor de basisschool Oetseren en de commandant, hè, Vianna. Hallo. Goedemorgen, Vianna. Ook goedemorgen. Ga je ze nou links opzetten of wat heb je geleerd op school? Linksom. Gaan we nu doen, hè? Ja. Linksom! Ophel! Jou! Zeer voor het OLS, daarom doen wij goed ons best. En met deze jel willen wij een geweld. Hey! Rechtsom! Voorwaarts! Mars! Links! Dat worden de horizon, de dobbelsteen en de krullenvaart Oetseren. Wat vooral de plaatselijke trots. En mama of oma de woorden, of het begeleid, dat weet ik nog. Het oranje mooi koningspaard, koningin, keurig. En dat wordt de veurlessen chatterie. En de allerlessen, die kunnen we op outeren. Die zal ze dadelijk bij de boven drinken. Dat er elke keer de goede keuzes gemaakt werden. En het terrein, een beauty. Ja, dat is uniek. Een soort biljartlaken waar we op mogen gaan werken als schutters. Het is toch ideaal dat het vijftal, ik denk, agrariërs, dat meteen na afloop van het winnen van de OLS zeggen: kom op jongens, we zijn in de kraas en voor mij in de kort. Dat is toch eigenlijk een unicum. Ja, dat is mooi. Nou, elk jaar leert het er altijd wel mooi bij, maar dit is echt extra mooi. Dus complimenten ervoor die dat in deze gemeenschap. En Zerum, jij kan maar één ding bij ons allemaal opvragen, dat is namelijk één goed applaus. Vanuit de buurman allemaal een goed applaus voor de organisatie van dit kinderoorles. Met dank aan de werkgroep kinderoorles, die nu ook zien dat de lessenschool van vanmiddag de hinkstapsprong heeft. Ja, ik allemaal voor jullie kinderen. Ja.
Basisschool. Links, links. Basisschool De Hinkstofsprong op Hoeteren presenteert Uliel. 3, 2, 1. De schutter van de poteren zijn er weer bij. Gaan lopen, les in de rie. Trommelen, marcheren en plezier maken. Misschien komen straks alle botten staken. Hey! Dat was Lieke, de commandant, als leste vandaag. Lieke, ik vraag het toch, heb ze lang onderweg moeten wachten? Heb je lang onderweg moeten wachten? Ja. Zeg maar eerlijk. Ja. 1, 2 waterpunten? Ik denk 3. 3. En uiteindelijk weer een waterpunt, maar dan snel naar de tent, want er staan de broodjes, limonade. Ja. Dan is het af, hè? Ja. Dan ga je hem winnen, heb ik gehoord net. Ja. Heel veel plezier vandaag. Sint Dionysius op Oeteren. En Leorke hebben ze weer van elkaar gekregen. Dat doen jullie ons best, hè. Maar dit jaar een geweldige klas. Even een geweldige klas, 10, 11 jaar. Dat is even lang geleden als Dit zijn de kinderen die in een poter geboren zijn door mij de organisatie. Die in 2008. Dus dat werd ze genoeg. Dat werd er van genoeg. Kinderen hebben een geweldige toekomst tegemoet allemaal. Ik zal even aan Lara de koningin vragen. Jij ziet er ook zo mooi uit. Bedankt. En dat bloemetje, wie heeft dat gemaakt? Of gekocht misschien? Je ziet er mooi uit. Maar ik zou zeggen, ga ik lekker erachter naartoe. Ga gewoon wat water drinken. En weer besloten dit schitterende kinderoverles vandaag met een hartelijk applaus voor alle deelnemers en voor de organisatie van dit kinderoverles. Chapeau! Ja, ja, natuurlijk. Dat is kei mooi. Mooi. De weg nooit, maar voorlopig hier het vuur aan. Geef acht voor het spas, voor de kracht. Straks voor de magen op.
zo fijn knalt naar de kloot. En de tijd heeft niets voorbij, een mooie toekomst achterbij. Als een peer, elke overwinning was het weer. Het zijn echt energieke serieën, die is zo goed.
Black male sitting in a yard after the people. A walk on the cross. Gold, Robert, Asian man sitting in a yard after the people. Oh, dat was jij! Nee! Nou, we hebben afgesproken dat we dat klopt. Oh, 11 over. 11 over 11. Ja, goed. Misschien wil de zwaard wel even een keer haakjes verder maken. Ja? Zijn jullie ook allemaal op wereldreis? Nee? Nee? Jullie zitten hier in 50 kilometer gelopen. Zij is op wereldreis. Je bent door 7 kilometer opgestreken, zeker? Toch? Ja, helemaal goed. Even kijken, maar voordat we gaan beginnen vind ik het wel leuk om al die pennen even hier te laten leven. Kom maar dichterbij. Pennen laten leven? Ja. Jij hier staan, jij hier. Hier staan? Ja, jij hier. Jij daar. Jij daar, jij daar, jij daar. Nou, benieuwd. Zo goed? We staan zo goed. Dan doen we even de benen wijd op de grond. Even door de knieën. Ja, even door de knieën, even door de knieën. Zo. En zo heel lang. Ja, helemaal goed. Dan doen we een vinger in de lucht. En dan doen we de magische notenspreuk. Belletje hier. Hier. Even kijken wat er gaat gebeuren. Kijk wel mee.
zijn 3 scholen samen, koningin Nijker. En Heemstadschool uit Van Oeteren, Matthias en Lara. We hebben hier 24 groepen, 48 koningen en koninginnen. Geef jullie koning en koningin een geweldige applaus! Geef jezelf een geweldige applaus! En voor wie ik nog meer een applaus wil, dat is waar het ook zo goed is. Rob en de Belokkers! Ja, jullie hebben het geluk. Jullie mogen met Rob en de Belokkers het OLS-lied mee genieten op het podium. En hier hebben iedereen natuurlijk meegenomen op het dansje van Linda. Dus ik zou zeggen, Rob en de Belokkers. Waar zijn ze? Oké, we gaan een lief maken, we gaan een lief maken. We gaan van links naar rechts. Limburg links. En we gaan nog weer naar achter. Limburg. Geweldig. Vond je het leuk vandaag? Oké. En heb je nog een beetje energie over om het OLS liedje te zingen? Kent je allemaal nog springen? Springen! Hey, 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 hey. En die achterop goed zo. Want wie kon het OLS-lied samen willen zingen? Ze stonden hier al te wachten in een rij. En je hebt het vandaag al 180 keer voorbij hier gekomen. En nou probeer je het live voor jullie.